Het is restig op het wetter. Maar dat kan samma verrooien. En misschien vaart de boot ook wel viessen te hut. Als het on Lutje Kobi luidt, griep je op zo'n moment je mobiel en begin je te filmen. Maar op dit stuit moet het filmpje net broekt worden. Waarom het nog net gebeurd is, omdat heel vaak krijgen we de reactie van de minister waarom van ja, het kan niet. Want we kennen het volgens de politiewet, of we kennen de gegevens net, die binnen net legaal verkregen. De wetjouwing is zo dat hutvaders en orenvarhuften alleen nog oppakt worden kunnen als de politieharen op het dier betrapet. Maar de kans dat dat bad is net grut. Daarvoor is er net genoeg politie op het wetter. En dus moet het oors, vindt Jacobi. Ik denk in dit scenario moet er heel wat mogelijk wezen met getuigenverklaring, filmpje, YouTube, GPS. En dat voldoende materiaal is om hier een bekeuring te doen. En dat het net alleen maar op hete daad hoeft. Want anders moeten we een politieboot erbij keepje. Dat lijkt me net de bedoeling. Het plan kan op een soort stiepe rekken bij de wettersporters en ik de Tweede Kamer is in meerderheid voor. Jacobi rekent er dus op dat er maar kwatten regelen is.